Hartelijk welkom bij De Rode Loper. Vandaag ben ik op het terrein van Château Sint-Gerlach. Prachtig zonnetje, mooi alles in herfsttooi. Het ziet er weer prachtig uit. En hier op Château Sint-Gerlach werkt iemand waar we vandaag een gesprek mee gaan hebben. Hij heeft iets heel speciaals geschreven. Zo, goedemorgen Henk. Dag Stan, Stan Schoenmakers. Welkom, welkom op Château Sint-Gerlach. Kom binnen. Dankjewel. Stan, Stan Schoenmakers. Henk, dat klopt ja. Uit IJzeren, hè? Uit IJzeren, ja. Geboren en getogen? Geboren en getogen. Trotse Limburger. Ja. 7 jaar lang werkend bij Château Sint-Gerlach. Volle trots. Nu alweer 7 jaar? Al 7 jaar. Je ziet er nog zo jong uit. Nou, ja, goed, nogmaals, als je iets met plezier doet, dan houd jou dat jong, om maar even zo te zeggen. En nogmaals, ik zit ontzettend goed in mijn vel. Dus ik denk dat dat het beste medicijn is tegen ouder worden. En je hebt de kokschool gedaan, is dat altijd, tenminste dat vertelde je me eerder. Is dat altijd je ambitie geweest? Ja, nou ja, goed, ik heb de koksopleiding gedaan. En mijn ambitie is inderdaad altijd wel geweest om iets met koken te doen of iets met gastronomie. En na de loop van jaren is dat natuurlijk veranderd. Koken is nog steeds mijn passie, maar daarnaast ben ik ook ontzettend geïnteresseerd in ondernemen. Ik denk dat die passie zich na de loop van jaren heeft ontwikkeld. Okay. Ja, goed, nogmaals, je leert steeds meer kennen over je vak. Er worden steeds meer nieuwe dingen ontdekt en ja, dat vind ik ontzettend gaaf. En ja, daar wil ik me zo graag in blijven ontwikkelen. Dus, een never-ending passion, om maar even zo te zeggen. Dus ja, dat is echt geweldig. Hartstikke goed. Hoe dan ook, je bent op een gegeven moment bij Château Sint-Gerlach teruggekomen. En je staat hier al 7 jaar in de keuken. Ja. Dat is hard werken, denk ik. Ja, het zijn inderdaad wel lange dagen. Ja. Maar goed, nogmaals, wat ik net ook zei. Als je iets met 100% passie doet, dan voelt het niet als werken. Dan voelt het niet als werken. Nee, mijn vriendin zegt wel eens vaker van, moet je alweer zoveel lange uren maken? Terwijl ik denk dan juist van, goh, zoveel uren heb ik helemaal niet gemaakt. Ja. En nee, ja, goed, nogmaals, wat ik net zei. Als je iets met passie doet, dan voelt het niet als werken. Ja. Ik denk het is ook leuk om te doen, denk ik ook. Het is ontzettend leuk. Ja, precies. Naast het koken natuurlijk hier bij Château Sint-Gerlach heb ik ook een passie voor gezond voedsel. Voor mij is dat nog steeds iets waar veel ontdekt over kan worden. En ik ben die twee dingen eigenlijk samen gaan voegen. Ik heb gezond eten, heb gecombineerd met mijn andere passie, en dat is natuurlijk koken. En daar ben ik eigenlijk over gaan schrijven. Ik heb natuurlijk in de loop der jaren heb ik veel informatie opgedaan, veel geleerd. En ik ben best wel een dromerig type. Dus op een dag heb ik gewoon het besluit genomen van, weet je wat, ik ga gewoon eens beginnen met schrijven en ik kijk waar het eindigt. Ja, en dat is eigenlijk zo uit de hand gelopen op een goede manier, om maar even zo te zeggen, tot er een boek is gekomen. En dat heb ik naar een uitgever opgestuurd en die waren meteen laaiend enthousiast erover. Wat leuk. Ik ben er eigenlijk bij gekomen, ik heb twee neefjes en een nichtje en dan ben ik de laatste tijd, was ik daar veel mee in koken. En er zijn natuurlijk al genoeg gezondheidsboekjes, om maar even zo te zeggen. En ik zat zo te denken op een avond van, eigenlijk is er helemaal niks op dit moment voor kinderen. Dus ik vond het leuk om dat voor kinderen te doen. Neem je... In welke leeftijdsgroep denk je dan? Nou ja, goed, koken is natuurlijk niet iets wat je meteen vanaf je geboorte gaat doen. Dus het is wel een leeftijdscategorie van 8 tot en met 12 jaar, om even zo te zeggen. Oké, een beetje de bovenbouw basisschool. Ja, klopt, ja. Daar heb je op gericht. Maar ik kan me voorstellen dat het zo beschreven is dat iemand van 20, 30, 40... ook nog wel plezier in het boek kan hebben. Ik denk dat papa en mama er ook nog genoeg plezier aan zouden hebben. Mochten ze eens een keer de keuken in willen duiken, terwijl de kinderen aan het slapen zijn, dan staat er genoeg voor papa en mama ook. Superleuk. Ja. Hoe gaat het boek heten? Mama, ik kook wel. Mama, ik kook wel. Goed. Een van de recepten uit je boek wil je voor ons maken. Ja, precies. Ja. En dat heet? Dat heet pompoentaart. Een pompoentaart. Ja. Oké. Okay. Een zoete variant. En die pompoenen die komen van de groenteboer? Nee, we zijn op dit moment op locatie Château Sint-Gerlach. En hier bij Château Sint-Gerlach mogen we gelukkig gebruik maken van ons eigen weiland. En in dat weiland hebben we waanzinnig veel groenten staan. Dus iedere ochtend gaan we met een paar koks, gaan we met een paar kratten naar het weiland toe. Dan halen we dagvers iedere keer weer de nieuwste groenten. Oké, die komen gewoon, die groeien hier in de tuin bij Château Sint-Gerlach? Ja, die groeien hier aan de overkant van de weg. En nogmaals, wat ik net zei, iedere ochtend gaan we daar eens naartoe. Ook pompoenen groeien daar? Pompoenen die zijn nu juist in het seizoen. Dus daarom leek het mij ook leuk om daar nu juist een gerechtje mee te maken. Hartstikke leuk. Ja.
Nou, ik denk wel dat we even een kijkje moeten gaan nemen in de tuin. Dat is wel leuk, ja. Ja, zullen we dat doen? Ja. Oké, doen we nu. Nou Stan, staan we dan in de tuin. Klopt, ja. Maar ik begrijp wel dat het een beetje het eind van het seizoen is. Het is november terwijl we nu draaien. En de tomaten zijn er niet meer. Tomaten zijn er helaas niet meer, nee. Maar hier heeft de fles pompoen gelegen, ja, is het niet? We hadden nog net geluk dat we een paar fles pompoenen konden plukken. Okay. Om maar even zo te zeggen. Je ziet ook dat er nog, dat er nog wel wat halve kleintjes bij zitten. Ja. Maar ook voor de pompoenen beginnen nu toch wel langzaam aan het einde seizoen te worden. Ja. Maar dit is dus de tuin. Hier komt het allemaal vandaan. De kruiden, de groentes. Ik zie daar nog peterselie staan. En daar zie ik nog de kolen. Want dat is natuurlijk wel het seizoen. Ja, de tijd van het jaar dat de kolen nog van het land kunnen komen. Ja. Maar dat is geweldig. Ik hoorde dat jullie voor het restaurant toch wel zo'n 60% van de groentes hier vandaan halen. Ja. Onze focus ligt echt op het nemen van onze eigen groenten, om maar even zo te zeggen. Op het moment dat we nieuwe gerechten gaan bedenken, dan kijken we ook eerst van goh, wat is allereerst natuurlijk in het seizoen. Maar wat hebben we ook in onze tuin staan? En dat is een goede focus, denk ik. En dan was je ook creatiever qua denken, de manier waarop je gerechten gaat bedenken. Dus onze focus ligt echt op onze tuin, ja. Maar het past ook goed in jouw persoonlijke filosofie. Absoluut. En waar je het boek over geschreven hebt, hè? Want je bent dan daar toch met verantwoord voedselbereiding bezig. Maar dat voedsel moet ook verantwoord geteeld worden. Ja, precies. Absoluut. Ja. Oké. We zijn weer terug in de keuken, Stan. Ja, we gaan dus de taart maken, de pompoentaart. Precies, dus de pompoentaart bestaat natuurlijk niet alleen uit pompoen. Hij is gezoet, want het is een zoete taart, met honing van ons eigen landgoed hier op Château Sint-Gerlach. Oké. Mijn chef is naast dat die chef is ook nog imker. Dus iedere zomer dan zijn de bijenkassen helemaal vol met honing. En dan gaan we met het hele keukenteam gaan we dan eigenlijk de honing verwerken, om maar even zo te zeggen. Dus, eigen honing. Ja. En dat is ook nog de gezondere alternatief voor suiker. Dat is een natuurlijke suiker. Dus ik vond het leuk om daar een gerechtje mee te maken. Oké. Okay. Ja. En ik zie dat je nootjes hebt. Ja. Gaan die er ook in? Om een beetje een crunch te geven aan het gerecht, om maar even zo te zeggen, is het heerlijk om even wat hazelnoten er doorheen te doen. We gaan ze natuurlijk wel even fijner snijden, want zo'n nootje in je mond, dat is natuurlijk geen fijn mondgevoel. Nee. Dus, Oké, ga je gang. Ja. En als ze zo meteen allemaal klein zijn, dan gaat dat samen met de honing. Wat nog meer? Eieren natuurlijk. Eieren zitten erin. Ik maak gebruik van amandelmeel en havermeel. Dus de cake, naast dat die suikervrij is, is die ook nog eens glutenvrij. Dus dat is natuurlijk mooi voor mensen die wel een glutenallergie hebben. Ja. Dus en dan doen we ook een klein beetje van de honing bij van ons eigen landgoed. Okay. Toch even nog een beetje een zoetigheidje erin te brengen. Aha. Dus dat ga ik nu doen. Dus eigenlijk, dit is misschien wel het leukste werk voor de kinderen thuis. Op het moment dat de taart uit de oven komt. Dat denk ik ook. Eigenlijk gewoon ermee spelen. Dus zie je natuurlijk dat kinderen vaak dit willen doen. Het willen aflekken. En dat kan. Nou, kijk eens. Ja. Klein kunstwerkje komt tevoorschijn. Ja, precies. Ja. En dan is hij klaar. Ja, super. En dan kan hij gegeten worden. Dan kan hij gegeten worden, ja. Ja, precies. Ja. Ja. Zo. Nou Henk, je zal wel honger hebben gekregen. Nou, honger is misschien veel gezegd, maar het ziet er wel fantastisch uit. Zal ik een stukje? Ik ben wel benieuwd naar de smaak. Zal ik een stukje voor je snijden? Ja, geweldig. Zeker. Ja. Dat is het is altijd jammer, hè, dat je zo'n mooie taart aan moet aansnijden. Eigenlijk wel, ja. Ja, absoluut. Ziet er prachtig uit. Ja. Zo. Dankjewel. Alsjeblieft. Ja. Is goed gekeurd? Ja, dit is voortreffelijk. Een recept uit je boek. Recept uit mijn boek, ja. Stan, ik wil je toch nog wat vragen. Want volgens mij doe je meer dan alleen maar
koken en boeken schrijven, maar je geeft ook workshops, hè? Klopt, ja. Ja, klopt. Een jaar geleden ben ik begonnen samen met twee compagnons met een start-up genaamd The Maverick. Wat wij daarbij doen is wij promoten een biologische en duurzame levensstijl. We geven inderdaad kookworkshops. Daarnaast verstrekken we veel informatie via de sociale kanalen. Denk erbij aan Instagram, Facebook, maar ook een nieuwsbrief. En we hebben nog een assortiment van 100% biologische keukenartikelen. Zo, dat klinkt omvangrijk, zeg. Zeg, en die workshops die je geeft, is dat ook speciaal bedoeld voor kinderen? Ja, dat is speciaal bedoeld voor kinderen. Maar goed, nogmaals, volgens mij heeft iedere volwassene nog wel een beetje het stukje kind in zich. Dus volwassenen zijn ook van harte welkom. Oké, ja. Dus papi's en mami's mogen sowieso allemaal meekomen. Graag zelfs. Ja. Je doet het op verschillende plekken in het land, hè? Ja, klopt, ja. We hebben 3 locaties. Eén locatie natuurlijk hier in het mooie zuiden, Maastricht. En daarnaast zijn we ook bezig met kookworkshops op te zetten in Den Bosch en in Nijmegen. Stan, ik denk dat je goed bezig bent. Dankjewel. Ik vond het heel erg leuk dat je mijn gast wilde zijn deze keer in de Rode Loper. Ja. Ik hoop dat de mensen het ook hebben leuk gevonden. En dat we even kennis gemaakt hebben met een zeer ambitieuze, hele aardige kok uit IJzeren. Dankjewel, dat is ontzettend mooi om te horen. Dankjewel.